Hoi, wat leuk dat je kijkt naar deze nieuwe video. En vandaag ga ik naar Amsterdam met mijn vriend om de paswoordjesjoblog op te nemen. Want we gingen sowieso naar Amsterdam. Toen dacht ik, hé, waarom ga ik niet gewoon gelijk filmen? Dus dat is wat ik nu ga doen. Ik ben trouwens nu al thuis van de hele dag. Dus ik zie er zo uit en het is donker. Dus ik heb echt een felle spot op me. Maar goed, ja, ik wens jullie super veel plezier bij het kijken. Doe alvast een duimpje omhoog en dan gaan we snel beginnen met de video. Te vroeg. Ik krijg als je met mij op stap gaat. Ja. Uit te vroeg. Ja. Nou, de eerste winkel is Primark. En dit licht. Wat erg. Ik zit helemaal onder de pluisjes. Ik weet niet of je het kan zien. Maar dat komt door mijn jas. Maar ik heb hier een paar dingen. Zwarte broek. Dit is echt heel erg. Kijk dit dan. Oh mijn god. Dit wil je toch. En die kun je dus ook nog aandoen. Ik weet even niet hoe dat moet. Maar die is 22 euro. Dan denk ik, ja, chill trui. Dit jumpsuitje. En nog een broek. Dus dit ga ik nu passen. Kijk hoe leuk. Dit is hilarisch. Echt. Niet op dit, want dit is grijs. Dit is toch grappig. Met belletjes. Hier zo'n ding. Ik vind dit heel leuk. Gewoon voor chillen en I love kerst. Dus ik denk dat ik deze misschien ga doen. Want het is wel 22 euro. Voor een kersttrui. Die heb je niet altijd aan. Maar ik vind het heel grappig. Zit ook heel leuk. En ik vind dit echt geweldig. Oké, ik kijk eerst de rest nog even aan en dan zie ik het wel. Deze zwarte broek ga ik niet passen. Maar dat komt omdat ik deze al heb. Precies deze. Dus ik weet al hoe die zit. En als jij wil weten hoe die zit, moet je even een vlog van mij kijken. Want ik heb hem altijd wel aan. Deze ga ik niet passen, want ik weet dat die goed zit. Maat 36 en deze is maar 11 euro. High-waisted zwart. Super chill. Dus die neem ik sowieso. En nu ga ik even hier naar kijken. Nou, dit is de broek. Je kan het echt niet goed zien. Ik vind hem echt heel lelijk. Ik vind dit echt heel lelijk. Terwijl de lengte is perfect. En dan denk je, oh leuk. En dit is echt zo'n velvet stofje. Maar het is echt verschrikkelijk. En het is ook niet van, hey, dit hoort op de achterkant. Want hier zit zo'n kaartje, weet je wel. Dus deze hoort gewoon echt zo. Ik vind dit echt verschrikkelijk. Deze ga ik niet doen. Trouwens, ik zit heel vaak aan mijn haar. Dat doe ik tikje. Dus dat ga ik niet doen nu. Maar dit wordt hem niet. Dit is echt verschrikkelijk. Ze hebben hele leuke dingen. Ik ben in Amsterdam nu dus. Maar ik heb niet zoveel gepakt. Want ik weet dat ik bij de rest van de winkels ook heel veel ga pakken. Ik heb alleen nog die jumpsuit. En die leek me heel leuk voor kerst. Met een leerjasje. Zo. Dit zit heel laag. En ik vind het heel stof. Ik lijk er heel dik in. Laat ik het daarop houden. Hier een bobbel. Maar dat is niet echt zo het geval. Of zo. Dus deze ga ik niet doen. Ik vind het wel heel leuk dat hij bordeaux is met glitters. Dit is echt super laag, dus dat zal je al vast moeten maken. En dan vind ik het dan niet meer mooi. En dit strikje is ook super klein, zo'n touwtje. Dus nee, dit wordt hem ook niet. Super zonde. Dat vind ik echt jammer. Had heel leuk kunnen zijn. Maar kijk dan. Huh? Nou ja, ik ga alleen voor de broek. En ik denk ook... Waar is die? Oh, hier. De trui. Ja. Alleen die twee dingen. Ik krijg hem bijna niet aan en uit. Zo strak zit hij hier. Ik heb me er echt in gewikkeld. Het licht is trouwens altijd zo belabberd. Dan denk ik, ja, zo verkoop je echt geen items hoor. Als je het nog enigszins een beetje mooi maakt, kun je het misschien nog wat meer verkopen. Ik vind alles dan lelijk, omdat het licht dan lelijk is. Ja, genoeg geklaagd. We gaan door naar de volgende winkel. Geen idee waar het is. Het is trouwens ook echt regenachtig. Maar goed. Mis gaat. Zo, ik sta nu in de Pool & Bear en het is super druk. Dus ik ga even opschieten, want het is echt een wachtrij. Deze broek, die lijkt echt heel erg op deze. Het is echt erg. Maar ik vind hem heel leuk. En 18 euro. En een leren legging. En ik wou een leren broek, maar die hadden ze niet. Dus ik ga gewoon dit passen. Dit is hem. En het lijkt misschien dat hij past. Nee, het zit zo strak. Oh mijn god, ik heb me er helemaal ingewrikt. Alles wordt geplet. Dus hij zit echt super strak hier. En hier is hij veel te groot.
Dus dit wordt hem sowieso niet. Maar het is echt een aanrader voor als je zo'n broek zoekt. Want hij is maar 18 euro. Dus dat is natuurlijk heel fijn. Ik heb een maatje S. Dus ik zal misschien een M moeten pakken. Maar ik heb hem toch al, zo'n short. Kijk. Dus ja, ik doe hem niet. Maar ik vond hem wel heel leuk. Hij zit echt super strak. Echt, ik kan niet eens hier wat doen. Maar goed, dit wordt hem niet. En nu even de legging passen. En als ik die niet pas, dan zoek ik gewoon een andere leren broek of zo. Ergens anders. Ja. Ik weet het niet. Dit vind ik heel heftig. Wow, hij is zo overlicht. In ieder geval. Dit is hem. Maar hij zit super strak. Kijk alle pluisjes van mijn jas. Dit wordt hem ook niet. Hij zit veel te strak. Je ziet gewoon alles er doorheen. En hij zit niet fijn. Want het is wel gewoon een goede maat. Maar nou, ik vind het niet zo fijn. Dus dit wordt hem niet. Ik zoek een andere leren broek of zo. Echt een broek en dit is een legging. Dus ik ga voor een broek. Dus we zoeken gewoon nog even verder. Maar het is wel een leuk idee. Kijk dat stof. Maar nee. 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 Deze is trouwens maar 11 euro. Super goedkoop. Maar ja, door naar de volgende winkel. Jongens, het is niet normaal druk. Echt niet leuk gewoon. Ik ben echt helemaal... Maar goed, ik ben bij de Bershka. Ik heb weer een leren legging broekachtig. Ik hoop dat deze wel past. Ik had mezelf beloofd geen truien mee te nemen. Maar dit is mijn eerste trui, dus dat is best goed voor vandaag. Zoiets heb ik nog helemaal niet. Iets langer met een kool. En gewoon grijs. En dit blouseje. En dit leek me... Oh. Deze leek me heel leuk boven die leren broek. Met dan laarsjes en zo. Dat vind ik een hele leuke combi met sieraden. Dus dit ga ik even passen. Zo. Deze broek legging zit super chill. Hij heeft hier ook zo'n ritje. Dus dat zit gewoon wat flexibeler, zeg maar. En ja, yeah, I like it. Hij valt ook wat hoger. Net onder mijn of ja, boven mijn navel. En het zit echt super chill. Dus deze neem ik sowieso. En hij is maar 18 euro. Ik wil nu deze erboven doen. Dit lijkt me echt een leuke combi. Ja. Kijk, ik vind dit dus super leuk. Deze combi. Maar het is echt zo groot. Ze hebben geen maat kleiner. En dit. Dit is ook niet mooi. Het heeft geen knoopje meer of zo. Dus. Dit, ja, je ziet het dit foutje. Dit kan niet anders. Dus ik vind de mouwen wel echt super leuk. Maar dit vind ik helemaal niks. Nee. Het is super lang. En ja, het is gewoon eigenlijk heel modelloos. Dus nee, dit wordt hem niet. Jammer. Want dit vond ik zo leuk combi. Maar de broek doe ik wel. En de blouse, nee. Dus nu alleen nog de trui. En dan kijk je voor weer verder. Dit is de trui. Deze vind ik wel super leuk. Jammer, je kan het altijd op beeld niet zo goed zien, vind ik. Ik vind het echt altijd anders. Maar ik denk dat ik deze wel meeneem. Want dit heb ik nog niet, zoiets. En ik weet niet, het zit echt perfect eigenlijk. Ik vind het ook heel erg leuk boven deze broeklegging, zeg maar. En hij is maar 20 euro. Want ik heb normaal van zulke truitjes, zeg maar. Nog niet zo'n iets langere met kool. Dus deze ga ik denk ik wel doen. Dus deze doe ik en deze doe ik en deze niet. Terwijl dit echt heel leuk had kunnen zijn, maar helaas. Dus, top. Even snackie. Lekker. Super leuk voor kerst. Ik ben bij de Most Wanted. Die broek. Oké, dit ga ik niet doen. Kijk dan. Het is echt super leuk. Glitter. Maar nee, dit wordt hem niet. Ik heb trouwens ook nog deze laarsjes, want die heb ik op de site gezien. Super leuk. En dit jurkje. Maar als ik dit loslaat, dat ga ik dus niet doen, hè. Dat snap je zelf ook wel. dit leek me leuk voor kerst. Maar hij is echt super leuk. Maar dit is echt heel erg. Als ik het nu los... Oké, shit. Nu zie ik hem terug en nu wil ik hem wel loslaat. Dus dat gaan we niet doen. Maar vind ik het net niet. Dus dit wordt hem ook niet. Nou, hij is echt leuk. De laars ga ik wel doen. Wacht. Super tof. Met parels. En hier van die studs. Super tof. Echt heel leuk. Ik kan het niet zo goed zien, hè.
Deze zijn volgens mij 40. Dus deze doe ik wel. Jurkje niet. Legging ook niet. En ik neem nog het boek van Danique mee. Alleen de schoenen en dat boek. Mijn haar. Dus dat is wat ik mee ga nemen. En ik ben denk ik ook wel een beetje klaar mee. Ik ben alweer thuis. En ik dacht ik laat je nog even een paar dingen zien wat ik nog niet heb kunnen laten zien. Want dat kun je niet passen. Ja, ik heb dus nog een paar dingen gehaald. En ik ben trouwens echt kapot. Want het is ook super laat. Ik heb bij de Moose Wanted nog dit boek gehaald. Of course. Van Danique. Work Hard, Play Hard. En ik heb al in de trein een stukje gelezen. En ik vind het super leuk al. Dus ja, ik heb ook die van Monica. Dus ik dacht dit is perfect. En hier ben ik zo excited over. Kijk. Ik weet niet of je het een beetje kan zien. Ik heb bij MAC dit gekocht. Mijn eerste echte MAC aankoop gedaan. Want ik dacht, ja, daar heb ik wel gewoon hard voor gewerkt. Dus dat is deze. Highlighter, soft and gentle. Zo mooi. Het licht is best wel blauw, zie ik. Maar goed, dat komt dus omdat het super donker nogmaals is. En ik voor een spot zit. Zo mooi. En wie mij super goed kent, weet dat ik een echte highlight persoon ben. Dus ik dacht, oké, dan mag ik iets uitkiezen. Maar dan wel highlight, want ik draag dat super graag veel. Ik weet niet of je het nou kan zien, dit is sleek. Maar in ieder geval deze. En hier ben ik zo blij mee. En gewoon, nu ga ik de hele collectie uitbreiden. En elke keer als ik ergens ga shoppen, mag ik van mezelf één MAC ding kopen. Ik ben toch niet voor de kersttrui gegaan. Hoe pijn het ook in mijn hart deed. Het was echt hilarisch en top en perfect. Maar kijk, voor 22 euro dacht ik, daar kan ik ook iets anders voor. Want ik liep terug, zeg maar. Ik wou dit allemaal gaan afrekenen. En toen zag ik iets hangen. En toen had een meisje het aan. En toen dacht ik, oh, dat staat jou zo goed. Die moet ik hebben. En dat is dit jasje. Dit teddyjasje. Oké, hoe ga ik dit goed in beeld laten zien? Kijk, dit staat zo leuk. Ook gewoon als leerjasje. Als je snapt wat ik bedoel, als overjasje voor in de winter. Maar dan gewoon dit. Kijk, dit is het jasje. Ik vind hem heel erg leuk. En het is dus echt zo'n lekker teddy stofje. De kleur lijkt nu heel geel en zo. Want dat komt gewoon door mijn lamp. Maar het is gewoon ja, wit beige, zeg maar. Maar ik vind hem super leuk. En dit kan ook helemaal dicht. Maar ik vind het juist wel stoer als je een beetje open houdt. Dus deze heb ik dus gehaald. En ik vind hem helemaal toppie. Deze was 30 euro. Ik heb in een maatje 36. Bij de Primark dus. Heel erg bedankt voor het kijken. Ik hoop dat jullie het een leuke video vonden. Het was best wel een chaotische dag. Want Amsterdam is altijd super druk. En het was vandaag echt intens druk. Dat je echt dacht van, oké. Dat je echt al helemaal kapot bent aan twee winkels. En het was dan ook nog aan het regenen en zo. Dus het was allemaal een beetje, ja, een beetje jammer. Maar het was super gezellig. We hebben ook nog lekker gegeten bij Pizzeria. Dus doe zeker even een duimpje omhoog als jij deze video leuk vond. En als jij de items leuk vond. Laat zeker even weten wat jij het leukste vond van dit Pashokje shoplog. En wat jij ook had gedaan. En daar ben ik heel erg benieuwd naar. En misschien tot de volgende video. Dus doei doei, tot de volgende video.